Waar praat u met de Leeuwarders over vanochtend? Over hun zorgen. En die zijn eigenlijk die van andere mensen in Nederland ook hebben. Over hun baan. Over de vraag of de zorg voor hun ouders straks nog beschikbaar is. Of de zorg voor hun kinderen. Dat zijn de zorgen die mensen hebben. Het zijn zware tijden en dat voelen mensen inmiddels allemaal. En dat voel ik dus ook op straat, zoals dat hoort. Een volksvertegenwoordiger hoort dat in zijn gezicht te krijgen. Daar ben ik blij om. Spreken ze u aan? Ja, of ik spreek hen aan. Als ze dat zelf even niet durven. Maar dan krijg je vanzelf een goed gesprek. Gaat het ook over de €25 die de AOW'ers moeten inleveren? Ja, daar gaat het ook over. Ik sprak net een mevrouw die zei, goh, wat doet u nou? En toen heb ik uitgelegd dat wij van mensen met een AOW, een veel aanvullend pensioen of van een hoog vermogen, dat we van hen iets extra vragen. Om de mevrouw naast haar, die alleen maar een AOW'tje had en verder geen aanvullend pensioen, om die juist te kunnen ontzien. En zo zorgen we ervoor dat de rekening in dit land eerlijk wordt gedeeld. De tijden zijn zwaar. En dan moet je ervoor zorgen dat je van mensen die het goed hebben iets meer vraagt, zodat je mensen die het zwaar hebben een beetje kunt ontzien. En dan komen we allemaal verder. Maar ik denk niet dat de ouderen het ermee eens zijn. Nou ja, mensen zijn het nooit eens als er minder geld naar ze toe gaat. Maar mensen snappen heel goed dat als zij veel vermogen hebben of een hoog aanvullend pensioen, dat zij dan iets extra kunnen bijdragen ten behoeve van de ouderen die juist heel weinig hebben. Want zo moet je verder komen. Maar hoe kunt u dat doen als sociaaldemocraat? Nou, dit is precies wat sociaaldemocraten altijd doen op het moment dat het zwaar wordt. Dan dragen de sterkste schouders de zwaarste lasten. U komt uit Leeuwarden. Hoe vindt u Leeuwarden geworden? Nou, ik moet nog echt achter me kijken, maar dit is wel een indrukwekkend gebouw geworden. Dit stond er nog niet toen ik hier wegging. Leeuwarden is mooi geworden in de tussentijd. Veel discussie geweest over sommige pleinen. Ik sta er volgens mij op één. Maar uiteindelijk is Leeuwarden een mooie stad geworden waar Leeuwarders trots op kunnen zijn.